Ja, 6 stukje, ja. Dat is leuk, ja, dat is leuk. Zoldertje erbij. Nou, bedankt, wederom. Op Friesland. Ik wil graag even beginnen met jou te feliciteren. Ja, bedankt, kameraad. Ik zie je feliciteren. Bedankt. Van het lokwenske. Ja, hartelijk bedankt, hoor. Hoe oud ben je geworden? Zo'n 20, 73. 73. Dus ja, pas van jou bestaat nog al 30 jaar, hè? Dat is al 30 jaar besta ik nog wel. Down the road, to the place I belong. En hoe gaat het met jou? Want de laatste keer dat wij voor hier bij jou waren, Ja? toen zei jou, mijn muzikale carrière, die is die. Maar waarom is de laatste keer, Joet? Nou ja, omdat ik wel wat stressen was, wel. En dat voel ik eigenlijk net, ja, dus de stress. Ja, ik zie het ook toen het bezitten, maar ik bedoel, ik ben wel uit Grijp opstaan en ik ben wel begonnen. Ja, maar zou maar denken, optimist dat in de kist. En waar binnen we hier, Joet? Maar ik heb een bleker, ik kom ook elke week te knippen hier. Ja, ik word direct geknipt, ik word direct even geknipt en dat zal ik heb een beker even direct even aan. Kapper. Is het even knippen? Ja. De kapper geeft me knip, de kapper geeft me knip. Ik ben in Mos in haar verzand. Ja, sorry. Ja. En zoals zus is dat een hele drege punt. Nummer 1 maar, Gert? Ja, nummer 1. Nummer 1 maar, hè? Maar weet jou ook wel dat het Joet een bijzondere dag is? Ja. We hebben al een doos gebak van de man in kwestie gekregen. Ja. Want hij elke keer komt hij in mijn servieren en dan krijgen we al een doos gebak. Dus we hebben nou appeltaart gekregen, die kun je maar haast niet wel een stukje van nemen. Nou, en zo creëert hij altijd zijn eigen feest, zeg maar. Maar de paus die zongt ook wel gauw eens even bij jou. Ja, hij had laatst nog met mijn mem zong hier in de winkel. Ja. Dus mijn mem zit in de keuken en die heeft ze laatst maar de kriesdagen heeft ze hier te Gerren nog zong in de winkel. Ja. Lang zal het leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hier ben de wiep, hier ben de wiep. Hoe is het voor jou om een paus te knippen? Ja, het is natuurlijk een hele eer, hè. Elke week komt de man hier binnen en dan moeten we het er weer even moeten hebben, dan wist hoe het gaat. Dan hebben we altijd even een praatje, nou en dan, dan hebben we het even over de dingen van het leven. Positieve praatjes Ja, hebben we altijd. Positieve praatjes. Ja. Ik trek hem er wel altijd terug in. Ja, hij trekt me. Ja, het is therapie. Als Therapie. de pauze even, als hij het even hebben zit zitten, dan hebben we er even over. Ja, dan hebben we het er even over en dan kennen we het in. Ja, Het is een beetje therapie, en Gert? ja, eigenlijk wel, ja. Ja, een beetje therapie. Ja. Eigenlijk moet je heel taal hebben. Als paus van Ljout heb je al een goede kapper uitzocht. Ja. Goeie kapper, hè? Wat handen erin, Gert? Ja, hij is zijn hele leven erop bezig geweest om hier te komen. Dat is een kruiswerk gedaan, hè. Een kruisridder ben je. Hij doet het goed, de kapper. Ja. Ja, dat is... Nou, baas. Nou, kapper. Dat is wel weer. Maar netjes, hè? Ja, ik zat even zelf in de spiegel, hè, want dan is het krek of... Netjes, kapper. Ja, netjes hoor. Ben je onder de indruk? Ja, prachtig kapper. Vind je het Chris? Keurig die, hè? Doe ik er wat op de volgende keer, hè? Kapper, blijken, Ja. keurig die. Alsjeblieft. Nou, ze weer een stukje. Ik zal de gitaar even voor je de pakken. gitaar pakken. Maar wat in de stoel, jongen? Ja, best maar, joh. Ik ken de stoel ook wel even, jongen. Dat is wel even leuk. In de stoel staan. Voilà. Nou, alsjeblieft. Ja, dat komt ook goed, kijken. Kom. Oh, voorzichtig, hoor. Dan gaat hij, hoor. Oh, Rosemary, I love you. I always dreaming of you. No matter what I do, I can't forget you. Nou man, op de trein soms zie je die. En op Friesland. En op Friesland, goeie omroep.